Wat denk je dat de oorzaak is van het pesten? Ja, lastig. Ik denk dat het overal wel vandaan kan komen. Of een thuissituatie of onzekerheid. Dat dat nou eenmaal de manier is hoe je geleerd hebt om te overleven, zeg maar. Ik denk dat de maatschappij ook heel erg veranderd is en dat we elkaar ook niet echt laten. Dus ik denk dat dat een belangrijke factor is. Ja, als je anders dan de rest bent. Ja, mijn broertje is zelf wel gepest. En dat komt omdat hij autisme had en gewoon anders was. Wat denk je eigenlijk wat wij kinderen doen om dat pesten een beetje in te gaan? Bij mij in de klas werden er vroeger heel veel verhalen verteld met onderliggende gedachten over pesten, zeg maar. En ik merkte heel erg dat dat heel erg hielp. Dus zodra dat er dan wel gepest werd, dan werd er weer een verhaal verteld. En dan voelden mensen zich eigenlijk al schuldig. Mocht er iets gebeuren, wel goed voor jezelf oppassen en ook voor jezelf natuurlijk verdedigen wanneer dat kan. Ik denk dat het wel vanuit de opvoeding ook al meegegeven moet worden. Nou, ik denk dat het ook gewoon genormaliseerd moet worden dat mensen anders zijn. Dus dat het normaal plaatje, dat er ook een ander beeld op wordt gekeken van oké, niet iedereen is hetzelfde zoals dit. En dat we op jonge leeftijd ook al mee te maken krijgen. Van mensen hebben gewoon autisme of ADHD of zulke dingen. En dat we op die manier het iets normaler maken dat die mensen er ook zijn. Vooral met de pesters in gesprek. En gewoon echt naar ze luisteren. En horen waar het vandaan komt. Wat maakt dat je andere kinderen pijn wil doen.